De organisatie van jou het culturele haatstert 2018 mat het maar volle minder geld waan als je er tocht waard. In de begrutting in het bidboek waard nog uitgaan van 40 miljoen euro voor projecten. Dat bedrag is nu onder een bijsteld, naar 26,5 miljoen. De bijdrage van bedrijven binnen volle leger stocht. Zie toch dat de bijdragen vanuit de regio en de private bijdragen nu op dit moment lager zijn als dat die oorspronkelijk in het bidboek stonden. Dus daar hebben we ook het plan in overleg met de producenten en de culturele ondernemers op aangepast. Als gevolg van lege inkomsten worden programma-onderdelen scrost. Ze gaan 4 grote projecten net terug, waaronder het Museum of Love van Toomba. Een museum voor de leefde, maar daarbij ook nog eens 6 symposia, een website en een educatief programma voor squalen. Toomba wil positief blijven, maar een afvaller is het wel. Ja, tuurlijk. Het zou mooier zijn als we nu hele andere gegevens konden uitwisselen. Ja, als we konden zeggen van nou, we hebben een toezegging en we gaan nu bezig met co-financiering. Het gaat allemaal goed komen. Dat zou het allermooiste zijn, natuurlijk. Ja. Nevens de financieel directeur binnen de bedrijven best positief voor culturele haatstert. Ze hebben alleen nog geen poeder, maar yield kleersteen. Ik merk met alle gesprekken die wij voeren dat zij heel graag willen participeren, maar dat zij niet bereid zijn om gewoon 2, 3, 4 of 5 ton in één keer op het kleed te leggen. Toomba het zelfs zijn conclusies lutsen over het Museum of Love, omdat hield hij maar onduidelijk bleu hoe het komen zou met de subsidie. De tijd waard eenvoudig waar te kwad om het ambitieuze project op te zetten. Eind 2016 worden er wat meer uitspraken verwacht. Ja, dan zit je een jaar. Wij zouden eigenlijk onze openingsmanifestatie december 2017 al willen doen. En naar de overgang naar 2018 toe. Ja, dan hebben we, dat kan gewoon niet. De planning is dan, ja, dat wil gewoon niet meer. Donker de financiële tjinval er ik nog wat positief nieuws. Er is wel een haatsponsor van die het culturele haatzet stiepje wel maar €1 miljoen. Het zoekt in om een groot nationaal bedrijf dat ik in Friesland vestiging zet. Het bedrijf wil dat zelfs op een lettermoment bekend maatje.